Oké, ik ga als eerst proberen om Medicham te slopen, maar ik mis mijn aan. Ik mis allebei mijn aanvallen! Ik mis allebei mijn aanvallen! Yo, Nintendo fans, welkom bij een nieuwe Pokémon Brilliant Diamond Shining Pearl video. We zijn hier in de Victory Road. Oftewel, zo'n beetje in het laatste stukje voordat we naar de Elite Four mogen. En ik ben nu al, denk ik, verdwaald. Ik ben net begonnen. Ik ga in ieder geval even een Max Repel gebruiken. Maar jongens, als jullie hier zin in hebben, doe dan zeker even een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren. En zet het belletje aan, want dan krijg je iedere keer een melding als ik een leuke nieuwe video upload. En dan gaan we eens even kijken. Waar moeten wij naartoe? Moeten we hier onder deze brug? Oh ja, dan kunnen we hier naar links. Ja, dit ziet er goed uit. Ja, hier naartoe, hier naar boven. En een battle. Ik heb totaal geen idee welke Pokémon al deze trainers hebben hier. Maar dit zijn allemaal goede trainers, want deze zijn ook op weg naar de Pokémon League op Victory Road. Maria begint met Golduck. Dat is grappig. Ik begin ook met Golduck. Oké, dan ga ik Psychic doen. Tegenstander Golduck gaat voor Aqua Jet. Ik moet hier echt denken aan die aflevering waar de Metapod tegen Metapod moet battelen. En eigenlijk allebei de Metapods helemaal niks kunnen. Dat was zo'n grappige aflevering in de tekenfilm. Gelukkig kunnen deze Golduck wel wat. Ik heb mijn Golduck Psychic geleerd, dus dat is nu echt lekker. En daar gaat de tegenstander Golduck. Onze Absol gaat naar leveltje 54. En dan moet ik nu tegen Blissey. Dan ga ik Abu weer eens een keer laten battelen, want dit is echt lang geleden. Ik probeer Close Combat en dat werkt super goed. Ja, dit was lekker, dit was lekker. Oeh, kijk die XP ook die we krijgen tegen Blissey. 3000 XP voor Pokémon die niet hebben gebatteld. 6000 voor Abu. En Jaws en Gerrit gaan beide een leveltje omhoog. Jeetje. Lekker zeg. Ik wil meer Blissey's, man. Ik wil vaker tegen Blissey battelen. Dit wordt gewaardeerd. We gaan hier naar boven. Dus even kijken. Dit is echt zo'n puzzel. Oké, dan moeten we waarschijnlijk hier overheen fietsen. Oké, go, go, go. En dan moeten we hier overheen fietsen. Oh, maar dit was iets te snel. Hier moeten we zachtjes overheen fietsen. Ja, top. Wat ligt hier dan? Een Max Eater. Oké, ik ben weer terug. Maar eerst moet ik een battle doen tegen Omar. En Omar heeft Rapidash. Maar ik heb nog nooit tegen een Rapidash gebattled blijkbaar in deze game. Dus de eerste keer, we zijn wel 100.000 Ponyta's tegengekomen. Maar Rapidash waren we nog nooit tegengekomen. Anyway, dus natuurlijk voor Golduck makkelijk. En Abu gaat ook naar leveltje 58. Dan nu Carnivine. Nou Abu, die is voor jou. Flamethrower! Die hebben we dus geleerd in de vorige aflevering waarin ik mijn team heb voorbereid op de Pokémon League. We hebben wat TM's gekocht die super sterk zijn, zoals onder andere deze. En dan moet ik nu tegen Rampardos. Volgens mij is dat de steen of een grondtype toch? Dus Muddy Water zou super effective moeten zijn. En is heel erg super effective. Oh, Rampardos is ook wel cool, hè? Steendinosaurusie. Simba gaat nou weer naar level 59. Die is gewoon al bijna level 60, jongen. Oké, dan moet deze steen naar beneden. Dan moet deze steen kapot. Dan moet die steen weer naar boven. En dan kunnen wij door. Kijk, nu hebben we het wel goed gedaan. Volgende battle. Zoveel trainers hier, joh. En zij begint met Clefable. Oh, ik deed Ice Beam. Dat was nog niet zo heel erg de bedoeling eigenlijk. Ik drukte per ongeluk op een knoppie. Meteor Smash krijg ik op mijn hoofd. Dat doet echt helemaal niks. Laten we voor Psychic gaan. Oh, ah, die Clefable die overleeft het, joh. Die Clefable is een oude taaie. Geen potion geven, geen potion geven. Heel goed, dankjewel. En met deze Water Pulse is het wel klaar voor Clefable. We komen wel veel leuke Pokémon tegen hier bij al die trainers. Het is wel een goede voorbereiding op de Pokémon League straks. En Donald gaat nu zelf naar leveltje 56. En zijn stats zijn ook best wel lekker. Dan nu Torterra. En die is natuurlijk weer voor onze Infernape. Flamethrower! Ah, heerlijk. Oké, en door. Eens even kijken. Hoe gaan we dit doen? Ja, er is maar één oplossing. Dat is deze naar rechts duwen. En dan moet ik wel hier naartoe. Oh, dit is echt een gast die heb ik nog nooit gezien. Ofwel, hebben we deze in een fighting gym gezien of zo? Dit soort dudes? Deze kleding komt mij niet zo bekend voor namelijk. En hij begint met Staraptor. En een quick attackie. Ja, dan kom ik met mijn Ice Beam natuurlijk. Ik ga hem denk ik niet in één keer kapot maken. Ofwel, dat kan natuurlijk ook. Misschien ook wel. Ja, die Noctowl van de vorige aflevering, die kon er een stuk beter tegen dan de Staraptor. Blade wil Parish Song leren. En iedere Pokémon die dat lied hoort, gaat over 3 beurten dood. Wow, die is heftig. Daarmee kan je de tegenstander ook gek maken hoor. Maar nee, nee, nee. Ik wil het niet op die manier winnen. Dan nu Hippodown. De gigantische Nelpaard. Lekker. Die is ook in één keer weg. Ja, dit gaat hartstikke goed. Dit gaat top. Ik begin vertrouwen te hebben in mijn team. Ik denk dat ik het kan, jongens. Ik denk dat we de Pokémon League gewoon gaan winnen. Clayton is in ieder geval down. En dan kunnen we hier verder. Maar misschien moeten we eerst even nog een keer terug. Ik bedoel, we kunnen nu hier naartoe. Maar ik denk dat hier misschien nog wel een goed itempje ligt. Als we nou deze steen even naar beneden duwen. Zo.
dan zal hier nog wel wat liggen, denk ik. Oh, oké. Dit is nog een heel bijzonder stukje. Zo, dit moet naar rechts. Dit moet hier naartoe. Deze moet dan ook zo kapot. Ja, en dan moet deze naar beneden. Terwijl ik nog wel even een Max Repel gebruik. Want anders krijg ik last van al die wilde Pokémon waar ik geen zin in heb. Of moeten we hier naartoe? Ik begin te denken dat we misschien wel hier naartoe moeten. Nou, laten we even kijken wat dit voor item is. Een Full Restore. In ieder geval hebben we hier ook een Duo Battle. En daar ga ik gewoon even mijn twee sterkste Pokémon voor gebruiken. Ik wil even showen met mijn twee sterkste Pokémon. Let's go! Tegen Whiscash en Staraptor moeten we nu. Let's go team! Close combat op Whiscash. Die overleeft dat gewoon. Jeetje. Oké. Had ik misschien niet helemaal rekening mee gehouden. Thunderbolt gaat Staraptor sowieso slopen. Oké, lekker Whiscash. GG's. Gerrit gaat naar leveltje 56. Met meer dan 200 HP heeft die man nu al, jongen. Gastrodon. Whiscash gaat voor Earthquake. Oeh, ja. Dat doet hij goed. Die is super effectief op ons allebei. Daarom hoopte ik dus dat we die Whiscash gewoon in één keer zouden slopen. Maar blijkbaar niet. Heeft hij goed gedaan. Abuchi gaat wel een level omhoog. Ook naar 59. En zo zijn ze gewoon op bijna level 60, hè, deze twee. Oké, gaan we even fietsen. Let's go. Hier ligt nog een itempie. TM71 Stone Edge. Oké, volgens mij is dit het wel waard. Even kijken hoor, Stone Edge. Die kan ik aan best wel veel Pokémon leren. Ik ga het toch even nog niet doen. Ik weet het niet. Ik hou het toch even bij de moves die ze al kennen. En ik hoop gewoon dat dat genoeg is. En dan gaan we nu hier naartoe. Want volgens mij is dit waar we ook echt naartoe moeten. Dan gaan we hier de heuvel af. Dan moet ik er wel even voor oppassen dat ik niet even langs een laddertje spring. Waar ik eigenlijk niet vanaf moet springen. Zoals hier. We moeten hier naartoe. Langs deze vecht, meneer. Welke Pokémon breng je mee? Oh, je hebt maar één Pokémon. Oké, nu word ik bang. Welke ene Pokémon? Machamp, jongen. Ja, de opperbaas. Maar Donald, jij kan dit. Jij kan Machamp verslaan, jongen. Maar Donald kent Psychic en is ook gewoon sneller dan Machamp. Maar we slopen hem niet in één keer. Oké, wat ga je doen? Knock-off gaat hij doen. Gelukkig hebben we het gewoon overleefd. Ja, lekker gedaan, Donald. Als hij echt een fighting move had gedaan, dan had het misschien nog wel moeilijk geworden voor Donald. Terwijl hij nu naar level 57 gaat. En Jaws, onze Carnivine, naar level 52. Oké, ik stap even van mijn fiets, want ik ben veel te bang dat ik straks gewoon ergens vanaf spring waar ik niet vanaf moet springen. Ja, maar deze victory road is zo groot. Is niet normaal. We moeten ook nog een beetje zwemmen met B-Barrel. Let's go, dan moeten we hier gaan battelen. Tegen Psychic, mevrouwtje. Mevrouwtje Valencia. En die begint met chilling. Dat is wel eng, hè? Die heeft dus gewoon hier gaten in zijn bakken. Je ziet gewoon zijn tong hier gewoon erachter zweven. Het is best wel freaky Pokémon dit, man. Ik ga niet liegen. Deze Chingling is serieus eng. Geen grappies. Maar we gaan hem wel in één keer slopen. Ik heb een Grass-type Pokémon met Carnivine. Maar zijn crunch die is super effective op iedereen. Hier is Chimecho. En die gaan we ook eens even lekker crunchen. Maar Chimecho overleeft het wel. En Chimecho doet rap. Oké, dat valt een beetje tegen. Ik had in deze fase van de game verwacht dat jij betere aanvallen zou hebben dan rap. Alhoewel, ik had twee afleveringen geleden ook nog eens tackle op Luxray. Dus eigenlijk mag ik niks zeggen over rap. Nou, die is in ieder geval ook weer weg. Dit was niet de beste trainster. Ik had wel verwacht dat jij betere Pokémon zou hebben dan deze twee. Oké, even kijken waar we naartoe moeten hoor. We kunnen hier naar boven. We kunnen ook hier onder langs. Is hier beneden dan nog wat? Ja, want we kunnen hier naar boven. Hier staan Ace Trainers. Ik ga ze proberen te ontwijken. Alhoewel, eigenlijk moet ik ze battelen voor de XP. Maar ik denk dat hier een itempie moet liggen. Oh, we kunnen hier naar boven. Ja, item. Rare candy. Altijd nice. Oké, maar wacht. Ik ga ze wel battelen. Met Carnivine en met Absol. Moeten tegen Medicham en Gyarados. Oké, ze houden zich niet in. Ah, ik dacht van, ik doe dit wel eventjes. Hebben ze een Gyarados en een Medicham? Oké, dit wordt een ding. Oké, ik ga als eerst proberen om Medicham te slopen. Maar ik mis mijn aan. Ik mis allebei mijn aanvallen. Ik mis allebei mijn aanvallen. Wat een noobs. Allebei mijn Pokémon missen hun aanval. Nou, dit vind ik raar. En stom en gaar. Oké, poging 2. Beter gaan jullie nu wel raken. Kijk, Play Rough is raak in ieder geval op Medicham. Dus die is weg. Jeetje. Heb ik twee Pokémon, missen ze allebei hun move. Gyarados is zijn speed aan het boosten. Oké, ja, dat vind ik helemaal prima. Maar hij is ook zijn attack aan het boosten. En dat vind ik minder prima. Jeetje, man. Carnivine mist weer zijn aanval. Ja, nu krijg ik een waterval op mijn hoofd. Ja, en dan is Absol de Sjaak. Nou, hij overleeft het gelukkig wel. Kijken hoeveel damage Slash doet. Ja, best wel veel. Hopelijk gaat Carnivine nu ook een keer wat raken. Carnivine. Ja, dankjewel. Je raakt je Power Whip.
Ik denk, ik doe dit even snel. Komen ze opeens met deze twee Pokémon en mijn Pokémon die opeens alles missen. Maar Simba is de eerste die level 60 aantikt. Dat is ook wel ziek. Oké, we moeten dit dus duidelijk niet te makkelijk overdenken. Maar ja, dat wist ik eigenlijk wel, want we zijn op Victory Road. Dus logisch dat we er niet te makkelijk over na moeten denken. Hallo, Henry. Wat heb jij dan? Hornscrow. Oké, cool. Nou, denk ik dat dit wel eens gevaarlijker kan zijn om Gastrodon in te zetten. Maar ik ben wel eerder. Ik doe Ancient Power op Hornscrow. En? Oh, dat ging best goed. Maar wat gaat Hornscrow doen? Astonish. Oh, oké. Okay. Nou, dat mag. Dat vind ik niet zo erg. Dan wordt het helemaal niet zo'n probleem. Want dan maak ik hem gewoon af met Ice Beam. Lekker, Gastrodon. Lekker, man. Wel goed om te weten dat je ook nog gewoon aan bent. Dat je ook nog lekker gaat. Daarmee gaat Blade naar leveltje 56. En kunnen we weer verder. Hij heeft er volgens mij wel over dat hij denkt dat hij er bijna is. Dit zou het laatste hoofdstuk moeten worden voordat hij de Elite Four gaat uitdagen. En we moeten hier met Waterval omhoog. Dus ik ben heel benieuwd waar we nu uit gaan komen. Let's go, B-Barrel. Let's go. Oh, hier kunnen we ook nog naar beneden. Of... was dit? Ja, kijk, kijk, kijk. Hier ligt een itempie. Lekker. Dragon Pulse. Kan ik dat aan iemand leren? Ik denk het niet. Nee, man. Niemand kan Dragon Pulse leren. Ah, dat is zo jammer. Die hadden we goed kunnen gebruiken strakjes bij de Elite Four. Deze mevrouw zegt, ik maak een hele sterke Pokémon, alleen nog maar sterker. En jij gaat me daarbij helpen. Oh, ik dacht dat je een mevrouw was. Sorry. Ja, je hebt wel gelijk. Dat is wel een sterke Pokémon. Maar ik heb Ice Beam, jongen. En dat heb ik geleerd om tegen Dragon-type Pokémon te kunnen battelen. Dus ja, hey, sorry man. Ik ben voorbereid op Dragon-type Pokémon. Lekker. Hoppa. En daarmee is het ook gewoon gelijk klaar. Ja, sorry André. Jouw Gabite gaat nog niet evolueren naar Garchomp. En door. Waar gaan we nu naartoe? We gaan hier naar boven. Ik laat de Repel even voor wat het is. Want misschien komen we nog wel een sterke Pokémon tegen die we kunnen vangen. Oh nee, we gaan hier sowieso niet van afspringen. Dat gaan we niet doen. We gaan dan toch hier naar boven. En is even kijken waar we nu zijn. Ja, we zijn nog sowieso nog niet bij het einde, joh. We komen Graveler tegen. Earth Power! Och, och. Ik ben toch wel heel erg blij met mijn Gastrodon. Volgens mij gaat die nog wel wat goeds doen. Hij doet Earthquake en dan maken we hem kapot, want we gaan Graveler natuurlijk niet vangen. Gerrit gaat nu ook naar leveltje 56, dus die is ook lekker bezig. Oké, rustig lopen, nergens vanaf springen. Wel itempies pakken, Razor Claw. Dat is op zich wel nice. Die ga ik even aan Jaws geven. Ja, het is wel goed om overal eventjes te kijken op die Victory Road, want er liggen toch best wel hele goede items hier. Ik kwam net trouwens een Golbat tegen en ik heb nou niet echt het idee dat hier echt super goede Pokémon zijn. Hey, hallo, wat doe jij hier? Let me size you up. You're going to be even tougher. You'll meet many, many Pokémon. Oftewel, hij gaat mij onderzoeken en hij denkt dat ik sterker geworden en veel Pokémon gaat vinden. En uiteindelijk wordt mijn wereld nog groter. Dus uiteindelijk kunnen we daar naar binnen, maar nu nog niet. Oké, dan moet ik zeker eerst de Elite Four verslaan of zo. Oké, ik denk dat deze vecht-Pokémon heeft, dus ik heb Donald weer even op de eerste plek gezet met zijn Psychic Moves. Oh, oké. Dat is verrassend. Tentacruel. Jullie hebben wel een beetje hetzelfde haar in ieder geval. Deze trainer en deze Tentacruel. Nou, dan gaan we gewoon Psychic doen op Tentacruel. Dat kan natuurlijk ook. Hij overleeft het gewoon. Freaking Tentacruel. Je gaat mij niet poisonen, hè? Nee, je gaat mij niet poisonen. Nee, ik ga jou wel psychicken. Mazzel. En dan... Golem. Grote, dikke steenbal. Waterpuls. Gaan we hem één keer klappen? Nee, hij weer sturdy, jongen. Vervelende sturdy. Die houdt altijd 1 HP over. Irritant. Ik krijg een aardbeving op mijn hoofd. Nou, dan geef ik nog hem een klap met water. Pet. Alright, die is ook weg. Zijn we nu al bijna buiten, terwijl Jaws en Donald allebei nog even naar level omhoog gaan? Oh, wat? Oh, je hebt nog een Pokémon. Je hebt nog een Empoleon. Die lekker een Aqua Jetje doet. Die gaat sowieso in één keer kapot op mijn Thunderbolt. En hard ook. Die daar en deze even naar beneden. Pak hem maar. TM's 79 Dark Pulse. Ja, die is ook wel lekker. Die kan ik dus aan Blade leren. Maar Blade is vooral van de fysieke aanvallen. En dit is... ja, dit is een special attack. Dus dat is dan ook weer... er liggen hier hele goede spullen. Maar vooral niet echt voor mijn Pokémon, heb ik het gevoel. Er is weer even iemand die jullie gedag wil zeggen, hoor. Pearltje! Yay! Yay! Begint gelijk te knorren als een malle. Oké. We gaan nu hier naar rechts. Dan gaan we hier naar boven... ja, deze kant. En dan ben ik heel benieuwd welke Pokémon deze gast bij zich heeft. Zou dit ook een drakentrainer zijn? Ik heb Blade op de eerste plek gezet. Ik vind het spannend. We moeten tegen Gibble. Hallo, Gibbeltje. Ja, dan kunnen we natuurlijk wel Play Rough doen. Hoppakee. Oké, Gibble is weg. Ik denk dat hij alle evoluties heeft. Zou hij ook een Garchomp hebben? Oh, hij heeft Gyarados. Oh, maar deze heeft straks wel een ziek teampje, hoor.
Als jij straks een Gyarados hebt en een Garchomp. Ik weet niet wat hierna nog komt, maar dit wordt wel een goede trainer. Jammer dat ik je counter. Ook nog een Gible. En die gaat er natuurlijk ook gewoon aan. Zo'n eerste fase van de Dragon-type Pokémon, die zijn meestal nog niet super goed. Maar ik hoop dat we nu naar buiten gaan. Dat we er nu zo'n beetje zijn. Ja, daar lijkt het wel op. Er is nog één Golbat die even stoer wil doen. Maar die is ook weg. Daarmee gaat Blade ook nog even snel één level omhoog. Ja, dan gaan we nu naar buiten lopen, jongens. Ik hoop dat we er zijn. Ja, we zijn bij de Pokémon League, hoor. Eindelijk. Ja. Lekker. Dan moeten we hier even het water in. Even omhoog via deze waterval. Let's go, Bibarro. Zo, ja, dit is nog een flinke waterval ook. En kijk, we zijn er gewoon. Hier boven op de wereld. Kijk hoe hoog we zijn geklommen. Je ziet aan de linkerkant echt een super diepe ravijn met water. En hier rechtsonder zie je ook de wereld. Oh, ja hoor, we zijn er. We gaan hier naar binnen. Het moment is daar. Lekker dit. Het lijkt wel een soort van kerk of zo, joh. En hier kunnen we nog even onze Pokémon healen. En natuurlijk nog wat itemjes kopen. Jongens, het is zover. We gaan dit doen. In de volgende aflevering gaan we knallen. Gaan we Pokémon kampioen worden. Doe het duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Zet het belletje aan als je dat sowieso wil zien. En dan zie ik je bij de volgende aflevering. Mazzel.